leuke is dat als ze in Genuïe komt, dan gaan er direct deuren open. Hè, en dan krijgen ze allemaal informatie. Ze is niet toes, ze is wel toes. Dus ik heb al wat gehuurd over de bewoonster. Hopelijk mag ze dan wel de deur open. Ze het Annelies. Zou Annelies niet willen? Ik zoog hier net in de woonkamer. Ze zijn er achterom. Achter hem is kermis. Annelies! Ik ga niet voor de radio. Wat moet ik vertellen? Oh, dan komt dat goed uit, Ja, Annelies. nee. Hallo. Want het is televisie, het is geen radio. Ja, ook. Nee, we waren net bij die lieve buurvrouw geweest, bij zus. Ja, en bij zus al belde. En voor u, daar ben ik mantelzorg voor. En Voor Gerry? voor Gerry ook, als er wat is, als buurvrouw. Ja. Maar waarom je Nou- over de straat komen vragen? Nou, de snaps dat ze een opvallend hoes is. Ja. Ik heb wel als ze over de 70 is, dat ze een nederrugzakje. Dan is ze en zeker met een spaardersman, mijn Nico. Die Nico? Ja. Wat is dat voor een man, zus? Hè? Ja, en een spaardersman, die alles kost gebroken, van iedereen alles kreeg. Oh! En dan gooi ik ook nog niks weg, omdat het te vroeg is zo door het leven. Hoe lang geleden? Lang genoeg, 20 jaar. Oh! Het is net geen 50 geworden. Oh! Ja, het is meer dan 20 jaar. Maar ja. Wat is er gebeurd? Ja, de heroperatie, de 5e heeft het niet gehoord. Ja, wel overleefd, maar dan maar dan nog gestorven. Dan had je het wel heel kwaad aan zijn hart. Ja, omdat ze jong waren eerst. Ze hadden ze dat niet geconstateerd, want het kost niet, dit en dat. Ja, toen waren we eigenlijk al te lang slecht geweest met hem. Dus eigenlijk is dit gewoon een groot aandenken aan Nico. Door de laatste verhuizing heb ik dat gekregen. En dan heb ik eerst nog een brood en doe het gegeten en dan kreeg ik mijn kast weer terug, wat de heer had genomen. Het is allemaal zo'n dingen. Ja. Maar ja, ik heb ze dan ook wat op te ruimen als ik er helemaal ben. Hey, en die nekse vrouw die ik zie door. Ja. Het is voor mannen die dat leuk vinden. Heb ze dat niet gezien, Mitch? Nee. Ja, door achter de... Maar ze in het hukske kan ze muizen met hukske. Ja, mucht het? Oh, fijn. Maar van tevoren op blurren. Dus nu, hoe kom. En nu, dadelijk heb ik de ganse, komen ze beginnen overal uit te lagen. Nu komen alleen nog kinderen voorbij. Annelies, ik woon net bij de dames, bij zus en haar dochter, Hermie en Gerry. En die zei je, en dat mag ik nou zeggen, want dat is geen reclame, want dat geeft het niet meer. Maar was ik vroeger van de ijskroon? Ja, ik ben van de ijskroon, ja. Ja, Meijers IJs. Ik ben net nog even naar dat dinges kon kijken. Dat monument, heb ik even foto's gemaakt. Dus heeft mijn familie ook nog op als plat gebombardeerd is. Dus ben ik even eens kijken nu nog. Ik dacht, waar is het nou maar dat is dat nieuwe monument in Venlo voor het 80 jaar bevrijding. Maar ook voor de bombardementen toch? Het eerste bombardement op Venlo, ja. Wie ze eruit, dus toen de Beekstraat door. Toen woonden mijn grootouders, dus toen ben ik even gaan kijken, even foto's geknippen. Nu met rust, dat ik dat kan doorsturen naar mijn zussen. Zo. Hebben die opa en oma, hebben die door flink van geleden dan, van die bombardementen? Ik kan die even een foto laten zien van de dingen. Oh, daar is ze bij de hand. Het is maar eindelijk overleefd. Poeh. Ja, dat monument, dat is gisteren of eergisteren is dat onthuld ter nagedachtenis aan de bombardementen op de staat. Ja.
Elvis Leon. Ja. Adrianus Meijers, Henricus Meijers, Elisabeth Meijers Polks. Kent ze hem heel even naar de... Kijk. Hier is toch... Ja. Ja, de grootouders. Met een broer van mijn vader. Die zijn daartoe gestorven. Door het bombardement. Potverdikkie. En als ze dan naar dat monument gies, vult het heel bijzonder voor dit? Ja, ik ben nu gewoon even op mijn ras gegaan. Met de dingen waar het zo druk en alles. En dan vind ik de alle andere mensen wat allemaal maar voor gewoon. Dit is voor mij goed. En dan kan ik dat doorsturen naar de rest van de familie die nog leven. Ja. Dus dat is opa en oma nooit gekend? Nee, van die kant doe ik niet. Hè. Nee. Alleen, ja, waar we heel sneu voor mijn vader eigenlijk. Ja. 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 Hey, en die pap, hij de ijskroon? Er is toch nog bij Badhoes is de ijskroon begonnen. Alles was plat gebombardeerd. Eigen woning dus, een broer van hem dood. En oma Frans leefde nog en hij leefde nog. Oma Frans zo bij de krant en onze pap zo in het verzet. Dus, ja. Wat heeft de dichter nog verhalen over verteld, over ja, het verzet? tuurlijk. Ja? Ja. Dat was linker soep, neem ik aan, bij het verzet. Er staat ook een beuk van Venlo, maar even bij die mensen die er nog van leven, die weten er alles van. Ik heb alles nu naar mijn neefje gedaan. De stamhouder. Die neefje heeft alles wat er over geschreven is. Ja, en... dat boek waarin stond van Venlo, allemaal. Ja, dit heb ik dan net niet zo, dat draag ik dan nu, omdat ik nooit in het monument ging. Dat is dan ook die decoraties van Prins Bernhard. Daar heb ik nog één printje heb ik gehaald en de rest heb ik allemaal gedaan. Ja, dat moet toch immers in de familie moet het toch veel. Ja, zeker. Dus, en dat ook Bert en ook Meijers. Dus als stamhouder en die heb ik dat gegeven. Dus. Wauw. Moet ik hem nog eens zien? Ja, ik heb een paar kleine dingetjes heb ik gehaald. Dit is de bronzen kruis. Ja, ja. En wie heeft dat toen uitgereikt? Ja, Prins Bernhard. Persoonlijk? Ja, ik heb nog een foto van hem zelfs, ja. Wauw. Vanwege het feit dat die pap in het verzet heeft gezeten? Ja. Ja. Had ze de eerdere dagen op? Nee. Nee? Nou, omdat ik naar een monument ging, dan ga ik er even naartoe en dan moest ik hem even op. Bijzonder uur. Ja, en dan gaat weer in een doosje met de amuletjes en andere dingetjes. Een paar heb ik er nog gehouden. Maar het grootste gedeelte heb ik nog mijn neefje gedaan. Okay. Dus die is een stuk jonger en die kunnen de traditie dan voortgeven aan de kinderen. Heel belangrijk. Ja. Ja. Ja, nooit meer oorlog. Ja. We stonden hier net al even bij die aan de deur, de was niet toes. Want waar was ze nou geweest? Was ze bij... Naar de biep ben ik geweest. Naar de biep. En naar mijn zuster. Oké. Dat is Marjan. Ja, want die dus ook een beetje... Ja, een mantelzorg van. Maar die kan je ook goed gaan kijken. Die heeft een atelier en dat is heel leuk. Dat is de man. Jos Dene, wacht even. Oh ja, wacht maar. Hallo, dit ken ik wel. Ja, maar doe veel. Ik geef tegen een keer, ga eens nou even kijken. Dit is toes. Jas is een begrip in Venlo en omstreken. Dat is misschien wel het opmerkelijkste atelier. Hier in de stad, in de binnenstad. Interviewen, die vindt dat fijn, man. Ja, maar Jos zit toch in de binnenstad, hè? Ja. Op die wenders op den hoek. Ja, op de Parkstraat, ja. Kijk, ja, dat is Jos zelf. Ja. En ze knippen een plek en dat is best leuk. En er werd heel veel van Venlo, alles. Dan kan ze zoveel aan verhogen. Deze archivarissen, ze zitten allemaal in zijn kop. Ja, Jos is moet ik dat zeggen? Autodidact. Ja, en een van de ambassadeurs van de stad, moet je zeggen. Ja, ja. Samen met Sef Derks en alles. Ja, ze is een echt, ja, toch wel. Is een goed idee om eens een keer te verrassen. Moest ze niet zeggen dat we hier geweest zijn, nee, als ik op de televisie kom, dan zit er net. Dan krijg ik dat. Ga ik er gewoon naartoe, ik kan ze naartoe aankomen vandaag. Dat is een leuke afsluiting. Ja? Ja. En dan komen ook allemaal die rare schilderiekjes van en zo. En dat is wel zat toch. Alsof het zo moet zien.
Ja. Kijk toch, daarachter staat zus achter het rampje. 's morgens als het rolluiksje moe is, dan weet ik dat ze er goed aan is. Dan hoef ik niet te komen. Maar wie leuk is dat je elkaar nog zo fijn in de gaten houdt en dat je voor elkaar zorgt. En... Ja, uw man, die kreeg dementie en die ging er tussenuit en die was helemaal in een soort van, zo van alles. Ik had hier zo'n sneeuwman over de kerst brandde, dan dacht ik dat het een inbreker was bij mij. En zo is het eigenlijk gekomen, die heb ik dus opgevangen toen. Ja. En dat mensen zo, die waren blij dat hij bij mij aan de deur ging, want die was helemaal, even in een soort toestand van Dat was het kwijt. Ja. Sappel, maar niet graver. Dus